Edson, je leeft maar één keer. En als ik straks op mijn sterfbed lig, als ik die kansen krijg of ik overlijd, dan zal ik nooit weten hoe het voelt om een vader te hebben. En dat is wel iets wat echt pijn doet. Ja. En ik moet je zeggen dat ik daar onbewust last van had. Het moment dat ik stopte. Ja. En ik was in scheiding tijdens mijn carrière. En daarna had ik het ook even heel zwaar. Je bent een bekend persoon. Ex-profvoetballer. En je moet dus eigenlijk bij een vreemde dame moet je gaan zitten. En dan moet je daar met de billen bloot. En dat was wel een stap. Mm. En uiteindelijk kon zij al heel snel zien van vriend. Jouw grootste problemen wil ik niet zeggen. Maar jouw grootste pijn ligt hem in het gemis van je vader.